Zo hè? Poepoe. Nou, helemaal het Venlo komen fietsen. 3 dagen rijden, hoe lang zullen we fietsen? Jazeker. Te voet, te fiets. Elke dag buiten. Lekker fris. Zomer en winter. Zomer en winter. Bonjour. Hey, bonjour. Bekend al. Ja, een klant. Die, nou, ik zit hier in Gennep de gehele winterperiode. En ik teken als dorps- en stadstekenaar marktpleinen, markante gebouwen, woningen, panorama's. Hey, Grietje. En weer een wind met de fiets, elke dag kom met de fiets. Ik ben al een tijdje bezig, veel mensen kennen jou al. Ja. Nou ja, vorig jaar een tijdje en dus nu de tweede keer. Maakt dat werk dan ook leuker? Jazeker. Nou, Gennep is sowieso heel erg leuk, omdat de mensen geïnteresseerd zijn in tekenkunsten. Dat valt goed. Nou ja, kijk, ik woon in Venlo en ik teken dus heel veel in Venlo en omstreken. Daar kwam op een gegeven moment Roermond bij, Roermond en omstreken. Daarna kwam Zuid-Limburg erbij. En toen dacht ik van nou, als je Limburgs tekenaar wil zijn, dan moet je ook een keer naar boven toe gaan. Dus dat heb ik gedaan. En ik ben beland in Gennep. Nou kijk, ik teken vanaf kinds af aan. Mensen die me kennen van de lagere school, die zeggen jij was altijd aan het tekenen. Nou kijk, maar ik wilde vroeger naar de sportacademie en naar de kunstacademie. Nou, dat is nou wat ik doe. Alleen, ja, ik fiets dus elke dag naar flink fietsen, flink bewegen en buiten tekenen, zoveel mogelijk buiten tekenen. Alleen, we hadden een familiebedrijf, dat was een bouwbedrijf. Mijn vader zei van, dus eerst 30 jaar met zullen timmeren, maar nu is het bedrijf verkocht en nu heb ik feest. Elke dag tekenen. Van je hobby je werk maken. Van je hobby je werk maken. Nou, hobby is nog te uitgedrukt. Het is meer een soort roeping. Nou, dat doe ik eigenlijk overal. Ik teken in heel Limburg, maar als ik nou ergens kom, dan begin ik op de marktpleinen. En ik teken raadhuizen, stadhuizen, notarisgebouwen, gemeentehuizen, markante panden, straatgezichten, dorpsgezichten. Dus, en Gennep, ik ben nog hier nog lang niet klaar, ook dat niet. Hoppa. Ja, maar nu we het over weer hebben, dat kan natuurlijk niet als het regent en stormt. Nee, maar daarom heb ik in Gennep ook een hele een heel mooi atelier. Dat wil zeggen, bij slecht weer kan ik fijn naar binnen. Daar gaan we nu even heen, want het is wel goed zo vandaag. Zo. Dan hebben we hier een prachtige tekenplek onder in de kelder in de kenniskeuken. En bij slecht weer, net zoals vandaag, dan kun je mooi tekenen. Ben je hier terecht gekomen? Nou, ik heb gevraagd, ik werk eigenlijk vaker in bibliotheken. En ik heb hierboven ook gevraagd van, nou is het mogelijk om een tekenplek, een tafel en een stoel, kan ik dan tekenen? Nou, dan hebben ze mij het telefoonnummer van de heer Wessels gegeven, Jan, en die vond dat heel erg leuk. Want Jan die is zelf ook geïnteresseerd in tekeningen, historische tekeningen. En ik heb hem verteld, nou ik teken van Gennep, ja dat is prima. Dorpsgezichten, stadsgezichten, marktpleinen, dat vond hij wel een heel leuk idee. En Jan, dat moet ik toch wel eerlijk zeggen, die zorgt goed voor je. Zeg, kan ik een mooie tafel, ja een tafel en alles erbij.
En we hebben samen zelfs ook historische zaken van Gennep liggen te bestuderen, te tekenen, uit liggen te vogelen. Nou, dat was hartstikke leuk. Een stad die een historische kern heeft, dat nodigt natuurlijk uit. Venlo, Roermond, Maastricht, ik doe dat in heel Limburg. Maar ik moet zeggen, in Gennep gaat dat heel erg goed. Mensen die hier zijn van de historische club, die zijn zeer geïnteresseerd. En dat gaat goed. Wat dat betreft is Gennep heel leuk om te werken. Voor mij. Want hoe gaat het dan in zijn werk? Je hebt dan daar een historische tekening. Hoe weet je nou wat op de juiste plek staat? Ja, kijk, als je tekeningen van vroeger bestudeert, van heel vroeger zijn ze het minst betrouwbaar. Van een paar honderd jaar geleden worden ze steeds meer betrouwbaarder. En dat is toch maar steeds kijken van, klopt dit niet? Hoeveel ervaring heb je om dat te kunnen beoordelen? Want elke geleerde die vindt natuurlijk weer wat anders. En iedereen heeft natuurlijk zijn eigen visie op historische zaken. Dus het is altijd een beetje aannemen. Hoe zat dat nou vroeger? Hè? Met de meeste, ja, het is nogal wat om dat uit te vogelen. Dat was voor zeg maar 1,5 jaar terug, in oktober, voor de winter daarvoor. En Jacques die stond op het plein te tekenen. Die tekening hebben we nou ook bij zich hebben liggen. En ik kwam uit Petershuis natuurlijk, waar ik altijd vandaan over Afrika hou. Dus ik ging je bij me staan buiten. Dat is een mooi werk, zeg ik tegen hem dit en dat. Daar zei hij, ik heb net de opdracht gekregen van de kroon om een panorama te tekenen van de markt. Toen stond hij daar langs en zei hij, ken jij misschien Jan Wessels? Die moet van de gemeente zei, die wist wel van die historie. Dat die zat langs je, zo begon het eigenlijk. En toen zei ik tegen hem, maar als jij zo goed kunt tekenen, kun jij mijn huis ook tekenen in de Maasstraat. Dat is jouw ding. Dus dan kom ik van deze dagen wel een keer even kijken. En zo is hij gekomen. Maar in de tussentijd had hij nog 2 opdrachten gekregen om nog 2 panorama's meer te tekenen. En dan was het ook iedere keer was het van, ja, takken weer en dan waaien het weer en dan dit weer. En dus ik kom een keer bij ons kijken onder in de kenniskeuken, zo heet dat dan hier. We hebben daar een ruimte 400 meter, hebben een beetje museum van sporen en oorlog en toestanden en het documentatiecentrum. We hebben wel een hoekje waar je mooi droog kunt tekenen. En zo is hij gekomen en hebben hem een beetje ruimte gegeven. Maar volgens mij is hij ongeveer al haast een jaar hier tussendoor hier. En hij vindt het kei leuk en vooral de historie zoekt hij uit. We hebben in 2014 een grote opgraving gehad bij de Zandpoort, bij het Geveltje, bij vroeger Bouwman stond in de Rabobank. En daar hebben we de fundering van gevonden en het vond het interessant, want er van de Zandpoorten zijn helemaal geen gegevens zijn. En we hebben de Maaspoort en de Nierspoort. En met die fundering had hij toch zijn ideeën en had hij een studie bezig gemaakt in Duitsland en onder de Kleefse Hertogdom. Laat hij nou zien, hoe heet dat die ronding ook eens weer? Barbacane. Barbacane. Dat leek of wij dat in Gennep ook zo gehad hebben. Daar had hij verschillende tekeningen van gemaakt en daar werd ik steeds langer enthousiaster over. Dus ja, het lijkt of het zo geweest is, maar Gennep is wel een vestingstad, maar is eigenlijk nooit geen vesting geweest. Maar dit is dan nog gericht op de Zandpoort. Dus, en dan wil je verder uitwerken tot alles wat we aan oudheid kunnen vinden, dat erin in gaat werken. Maar de tekening gaat hij veel groter, die ga je direct zien op tafel. Maar hij gaat er nog een hele grote uitwerken met een complete stadsmuur. Zoals verteld ben ik actief in heel Limburg. Dit is Roermond, een potloodtekening. Roermond vanuit ook het noorden, 300 jaar geleden, Jan de Beijer. Ja, dagelijks werk is, ik teken je woning en dat is zwart-wit in 1 dag klaar, kleur in 2 dagen. Nou, historische tekeningen dat duurt natuurlijk langer, dat is 2 of 3 dagen werk. Dit marktplein van Gennep is ook 2 dagen. Potlood en dan inkt. Dit is Schloss Walbeck aan de Niers in Duitsland. Wie heeft dan zo'n opdracht gegeven bijvoorbeeld? Of is dat het eigen... Ja, ik produceer per jaar 200 tekeningen. De helft, meer dan de helft wordt verkocht. Dus 100 hangt bij de mensen thuis. En 100 heb ik in eigen bezit. Dat blijft ook in eigen bezit. En dit is bijvoorbeeld, omdat ik dat heel graag doe,
Jan de Beyer heeft hier ook gestaan, Schloss Walbeck. En dat vind ik heel erg leuk om op dezelfde positie te gaan staan. Dus dit is gewoon mijn eigendom. Duitsland ben ik ook veel bezig tussen de Maas en de Niers. Dit is Zuchtel, een groot complex in kleur. Kessel, een panorama, Maasgezicht. In Gennep teken ik ook veel Niersgezichten. Een raadhuis van Venlo met de vergelijkbare torens die Van Bommel in Gennep ook gemaakt heeft. Het is een voorbeeld van een woning, daar kom ik naar je toe en dan teken ik je woning. Dit is een prima woning in Venlo. En dergelijke tekeningen zoals je hier ziet, dat is allemaal eigen initiatief. Ik zal er nog eentje laten zien. Dit is, ik teken ook over de toekomst. Dit is Melderslo over 100 jaar. Want eigen creativiteit. Ik vind namelijk dat 58 meter water van de Zuidpool toch een beetje veel is. We krijgen dan de Hollandse invasie omdat ze daar onderlopen. En in Limburg eigenlijk, het is een beetje overdreven, maar net niet. Maar dit heeft als doel om de mensen beter met de aarde om te laten gaan. Want je hebt natuurlijk, als je kijkt naar de historie, tekenen veel mensen robots of ruimteschepen, maar jij denkt echt realistischer. Nou, ik maak me heel erg druk om het klimaat, om de vernietiging van de aarde waar wij mee bezig zijn. En als tekenaar kan ik niet meer doen, maar dat doe ik ook, om tekeningen te maken van, nou, als we nou zo doorgaan, dan maken we de aarde echt kapot. Daar komt hij dan. Ja, Jacques, jij maakt niet alleen kleine tekeningen, zo te zien. Nee, dit is een uitzonderlijk project. En ik ben hier bezig met een aantal zeer grote tekeningen. En dit is Gennep. Zoals je ziet het Marktplein, maar dan ook van Jan de Beyer. Jan de Beyer is een historische tekenaar die 300 jaar geleden in Limburg veel tekende. Ik doe eigenlijk precies hetzelfde, reizen en tekenen. En wat ik doe is marktpleinen van Venlo, Roermond, Kessel in mega groot formaat. Dit is Roermond, zoals je ziet. En dit is Gennep, Venlo, zoals je ziet. En je ziet hier een voorbeeld van Gennep, dus op mega groot formaat worden deze tekeningen. Dus dat is ook eentje van Gennep? Dit is degene van Gennep, op A4, dat is een aquarel, in het bezit van Jan Wessels. Dat hoort ook, want die hoort in Gennep te zijn. Dus het origineel is hier gewoon? Het origineel is in Gennep. Dat hoort ook zo. Na 60 jaar hebben ze hem in Zwitserland getraceerd. En bij een veiling in München is hij verkocht. Het mooie van een hele grote uitvergroting is dat je dus heel veel details die op zo'n kleine tekening staan, duidelijk kunt zien. Ik pak een voorbeeld. We staan nou hier, links langs het raadhuis. Hier staan we dus nou de bibliotheek. En die heb je dan zo mooi uitvergroot. En dan kun je eigenlijk zien hoe mooi dat bijvoorbeeld dit pand was. Een pinakelpand. En dan zeggen de mensen van, nou stond daar dan een pinakelpand? Ja, maar moet je maar goed kijken. Maar die tekening is zo klein dat de mensen dan, nu ik die pas uitvergroot heb, echt gaan kijken. Want je kunt het gewoon zien. Dat betekent dat je dus heel veel architectonische details, zoals dit was vroeger het kapelaanshuis, hopelijk zeg ik dat goed, van de protestantse kerk. Je ziet ook heel veel details die op dit formaat moeilijk te zien zijn. Een pijl omhoog, een pijl omlaag, hier bovenop.
Waarom het belangrijk is? Nou, Jan de Beyer was in die tijd de beste tekenaar. In die zin, hij kreeg opdracht om de dorpen te tekenen zoals het toen uitzag. En dat kon hij dus fenomenaal. En dat is van grote historische waarde voor de historici, voor de geschiedenis van Gennep. Je kunt aan de tekening kun je zien hoe de mensen arm of rijk waren of hoe dat ze het vergingen. Dat heeft Jan de Beyer uitstekend gedaan. Dus er zit ook een verhaal bij? Er zit zeker ook een verhaal bij en dat kun je dus zien aan het tafereel wat hier afspeelt. Een paard en wagen komt vlees brengen in vaten op sledes. Je wordt hier op sledes gekiept. Je had toen in die tijd een vleeshuis. Gennep had er blijkbaar geen. Hier zat een brandweer. Die is nu weg, maar dat was hier gesitueerd langs het raadhuis. Er zit heel wat historie in. Er zit hier zonnewijzers die er eigenlijk helemaal niet zijn. De zonnewijzers, die zijn er eigenlijk nooit geweest. Dus dat is een grapje van de kunstenaar. En allemaal dit soort dingen die ik nou vertel, die zie je eigenlijk pas als je het gewoon tekent en op groot formaat. Want hoe oud is dit schilderij? Dit is allemaal 300 jaar geleden. Nou, dit blijft in bezit kunstenaar en ik stel 4 stuks tentoon in het Petershuis, in het museum, 4 stuks. Gennep, Venlo, Roermond en Maastricht, dat blijft in bezit kunstenaar. En ik hoop dan wel een opdracht te krijgen van een gemeente die zegt van nou, wij willen ook een dergelijke tekening. En dan gaat de prijs is dan precies hetzelfde als de huidige prijs van deze Jan de Beyer. Meestal ben ik buiten te vinden, dus met ezel, in ieder geval bij goed weer. En als ik in Gennep ben, dan ben ik hier beneden in de bibliotheek. En je kunt onder openingstijden, kun je me hier aan het werk zien.